Ondertussen in de studio van Bluff. Oké, jongens, tijd voor een nieuwe plaat. Hey Pascal, als jij nou vast het woordenboek aan de muur hangt, hou ik de dartpijlen. Is het een tekst van Bluff? Of niet? Dat is de grote vraag, Stefan. De teksten van Bluff. Pascal Jacobsen van Bluff die heeft van de week in een interview geroepen dat alle teksten van Coldplay vond hij maar kutteksten. Ik citeer hem letterlijk. En dat naar aanleiding van alle kritiek die hij altijd krijgt op de teksten van Bluff. Maar ja, goed, ik doe er ook vrolijk aan mee. Mijn idee is namelijk dat de teksten van Bluff zijn zo ontzettend vaag dat als je een paar moeilijke woorden achter elkaar plakt, dat je al snel iets hebt wat lijkt op een tekst van Bluff of ook daadwerkelijk een tekst van Bluff is. Aan jou, Stefan, om te raden bij de teksten die ik ga oplezen of het een tekst van Bluff is of niet, of dus dat ik hem uit mijn zieke hoofd heb weten te verzinnen. Juist. Oké, is het duidelijk? Is het duidelijk? Ja hoor. Gaan we beginnen met opgave nummer 1. Luister goed. Ik pluk de dagen en maak een mooi boeket. Het zijn helaas verloren dagen. Ik heb ze zonder water neergezet. Is het een tekst van Bluff? Of niet? Nou, kom maar op. Nou ja, je kunt met Bluff alles verwachten. Dus ik zeg wel van wel. Sorry. Nee, het is geen tekst van Bluff. Ik pluk de dagen en maak een mooi boeket. Het zijn verloren dagen. Ik heb ze zonder water neergezet. Nee. Sorry, ja. Man. Sorry. Ja, man. Gaan we gewoon door met nieuwe ronde, nieuwe kansen. Opgave nummer 2. De allermooiste straathoek ruikt naar koffie en naar bier. Ik rook een sigaretje en daarna nog een stuk of 4. Is het een tekst van Bluff? Of niet? Nou, Stefan. Nou, het zou makkelijk kunnen zijn dat Pascal Jacobs rookt, dus ik zeg maar van wel. Ja. De allermooiste straathoek ruikt naar koffie en naar bier. Ik rook een sigaretje en dan nog een stuk of 14. Ja. Helemaal goed, man. Oké. Gaan we door naar de laatste en allesbeslissende. Luister goed, opgave nummer 3. 7 nachten lang. En alles wat ik zie staat scheef. 7 nachten zuipen. En ik hoopte dat ik dronken bleef. Is het een tekst van Bluff? Of niet? Nou, Stefan. Nou, ik denk van niet. 7 nachten. Alles wat ik zie staat scheef. Ja. Ja, het is carnaval hier, dus ja, ik had kunnen weten. En ik hoopte dat ik dronken bleef. Zonde, Stefan, sorry. Ja, één van de 3 goed. Ja. Hey, dankjewel voor het meedoen. Oké, graag gedaan.